Tulpen, ja, de van Ben en Kelly Hoor. En ik heb negen zaten hier uit. En die boer Jasmijn, dat is schatten, ja. Dat ken ik. En dan kan ik champagne hierdoor van. Thee en door. Een speciale gelegenheid. Nicolas, is dat van je handen? April, ja. Dat is het. Net voor de gasten komen. Het feest vaker. De 70ste keer. Ja, 70 lentes. Volgens mij wel, ja. Ik hoorde het tikken van de regen. De afzichtkap. Ja, ja. Mm-hmm. Ga jij er nog eens bij staan? Hé? Hé, want ik en de veranderen ze nog wat meer. Ja. Eens kijken wat je in de veranda allemaal hebt. Hè. Daar is de eerste nou. Ik leg nog even op aandacht aan. Ja. Champignons met vlees. Een boterpot, zelfgebakken kozijnenbrood. Heine beter dan dit. Broodjes. Stek, salvetten, hier is. En zie je daar? Oké, oké. Nou, show de champagne van je bazer. Oké. Okay. Yeah. My oldest brother. Cheers. It's delicious. Yeah, you know, you have met Tay. Oh, yeah. I have not ever had this fine champagne before. It's a good one. Mm-hmm. It was a tree fortune. If it had hit a tree, it would have gone over a steeper. I'm putting all the names. This is interesting to me. I'm still putting the names on. Go ahead, don't worry, June. Okay, well, I'm trying to be video. We're going to watch the news. You're not. Thank you. Well, Bob, I kind of love for you. You need a knife? Yeah, go ahead. You got a lot of talent in town. This is a talent out there. Weg in North Carolina richting Charlotte. Ja, dat is aanspannen. Het wordt hier wat heuvelachtiger. Ja, dat is een mooi gebied. Dat is dus Kings Mountain. Charlotte, ja, want dat is Jobbel Haven en hier van Noskerk. Ja, ja. Ook van een beter salaris bedenkt. Ja. Dit gaat naar de 77. 77 Noord, Columbia. Zo voegen we ons in. De 77. Knap hoor ze zelfs.
Ja, dat doen ze in de Carolina's, hè, bloemen op. Ik vind dat wel het mooiste van allemaal. Ja. Het is lief, zegt die witte met die klaprozen, ja. Ja. Ontzettend mooi, hè. En wat hadden ze toen toch voor bloemen bij de oprit, hè? Weet ik, dan weet ik het beter, van die kleine gouden deellelies. Ja, ja. Nou weet hele, ik het weer, ja. Hele partij, ja. Bij elke op- en afrit, elke vierde. Uit de Carolinas. En voor elke vlucht moet het dan van Charlotte naar Atlanta of zo. Oh ja. Stil te houden, hè.
gaat in die richting, hè. Watermeloenen naar boven toe. Die hebben ze waarschijnlijk toch in Florida gehaald of zo. Bij ons groeien ze niet zo vroeg. Hè? Ik zeg nou, we er kort bij komen, zijn het Vidalia Orients. Dat zijn ze. Dat zijn er weer. En daar gaat hij mee naar Michigan. Grasland hier in de buurt, hè. Ongeveer net als in Madison. Hè. Dit gaat op Virginia aan, hè. Als je nou van in Zuid-Duitsland zo richting Italië rijdt, dat lijkt niet zoveel verschillend. Vind je wel? Ja, de bergen maar te maken. Of hebben we dat wel gemist? Ik kan het niet zeggen. Want dit is exit 1, dan moet het nou te bouwwerktig. Dit is in elk geval Virginia. Zomaar. Virginia in, op weg naar het noorden. Chicken reis. Ja, Amerika is een groot land, dus je kunt ver van je afkijken.
andere gedeelte van de autobaan ligt zoveel hoger dan die kant. Hè? Ja, gewoon zonder land. Ja, dat zie ik. Wat een land, hè. Ja, dat zie ik. Die vrachtwagens rijden daar linksboven. Ja, weer. Zoveel hoger. Dingen gebeuren. Oh, hier, de Canadaanse vrachtwagen. Die is door de knieën gegaan. Hey, wauw, was dat dan? Mooi was het. Fancy Gap. Hier, daar kunnen ze even op zien. Fancy Gap. Fancy Gap, ja. Dat niet meer. Ja, zo liggen die huizen daar. Zo wat net Oostenrijk, hè. Zin, hè? Dan is het ook wat rustiger. Want straks op die betonweg, dat was zo'n stoomstamp. Hè? Ja, moet je het licht zien in die boom. Ja, dat is zo mooi, die kleur. Ja. Alleen met film ook de dode muggen op te rijden. Is dat over een afgraving? Ja, hier konden de cowboys mooi spelen zo, hè? Ja, dat was hier niet, hè? Zo'n dorpje zo hier beneden.
snel, hè? 231. Ja. Hoe hier nog? Ja. 3 weken lang, dat is los. Op 31 dus. Ik snap het niet, zo'n mooi weiland en in één keer heb je steen en rotsen. Dit is de 31 dus, 430 mijl. Ja. Ja, leuk om die redbirds aan de dag goed. Veeboeren hier in de buurt, hè? En tussen de stenen door toch nog gras, hè? Want hier rechts, daar lopen de koeien, moet je maar eens opletten. Tussen de stenen zo wat, hè? Ja, hier bloeien die dakgoeds nou weer. Het zijn bijna ja, lang, hè? Daar, hè? Mooi licht en mooi landschap. Ja, hier wordt een goed pad gegraven, zie je dat? De happers in moeder aarde, ja. Ja, en het happen valt hier soms niet mee als je zo kijkt, hè? Dat hadden we er ook een in zo gezien, hè? Zo hebben de mensen gleufjes gegraven om ergens naartoe te komen. Landschap. Hoe lijkt het bijna op, hè? Ja. Ja. Je waan je inderdaad in de Dolomieten zo ongeveer, hè? Ja. In de buurt van Roanoke, hè? 14 mei. Nou, wij zijn er dood. Ja, moet ik ook naar wijs komen. Ja, maar daar kom je niet zo ver achter. Het is kort, bij Woodstock volgens mij zit er ook wel zo'n popconcert. Daar heeft iemand goede televisie thuis, hè? Ja. Ja, de pukkels die zijn er nog. Ja, dat is knipje.
daar, heel veel. Die hebben we in het bos ook nog wel. Dat heb ik nodig, ze stonden in de midden nou op de Potomac, ja. Ja, welkom toe. Stond er ook wel. Slovenië, van Slovenië boerderijen, hè. Met Friese koeien, denk ik, hè, zwart-wit. Pennsylvania Turnpike, op weg naar de brug over de Susquehanna River. Gettysburg. Dit is Gettysburg, ja. Gettysburg, waar zo gevochten is gedurende de Civil War. Hè? Susquehanna River. Daar moeten we overheen. Ja? Daar moeten we overheen volgens mij, ja. Zullen we maar kijken? Nee, je rijdt de Susquehanna. Susquehanna River. Wat is het? Nou, zo heb je nog de. Die links kunnen beter met een eilandje. Ja. Ja, nog niet zoveel. Maar, raaf je nog de rivier. Dat is van de rode rivier. Ja, dat heb ik op de map gezien. Ja. Dat zie ik van die woorden. Met allemaal eilanden erin. Heel nog, ga maar door. Ja, ja. Kijk toch eens. Dat is een goed eiland dus. Aan deze kant ook nog. Wauw. Wat
die leuning die maakt het er niet mooier op, de regen ook niet, hè. Zetten we Shillington in de achterrechts. Dat is ja, je kijkt tegen de verkeerde aan. Dat is dat gebouw ervoor, maar daarachter liggen ze. Hè? Achter. Ik zal nog wat vastleggen van. Dat is de 222. Nou is het mooi in de lente, maar dat heb je nooit meegemaakt. Nee. Hier is een mooie roze dakgoed. Nou, wat een schatten. Dan is het heel mooi, ja, zo'n mooie straat. Ja, hier rijden ze in door dat hoge flatgebouw. En dan daaronder die appartementen. En dan ergens community drive voor. Shillington Commons. Zit dat daar hier ergens? Oh ja, dat was een fijne dockwood he. Hier dan, schat. Dit is die weg. Oh, is het ja, ik heb hem net gehad. Dat is een mooie dockwood, ja. Shillington, dat was ook heuvelachtig. Oh ja, daarboven stond ergens die pagodeberg. Ja. Dan staat hier een redbud weer. Hier zie ik wat gereden nou, van Shillington naar Redding. Je moet er kunnen rijden op zijn Europees. En dan gaan we direct over de schoolkeel wagen. Redding zit er dadelijk door rechts liggen. Daar komt de televisie van. Ja, daar heb ik de, op de bibliotheek de informatie op. Ja. Hier is de schoolkeel river, ja. En daar woonden we dan, ja. 88, vanaf oktober. 89. Druk werd het gehaald. En dan zaten we in de winter met ijs en sneeuw. Oh ja, de wegen zijn nou wel hier. Hè? Nou is de beste tijd, denk ik. En dan hadden we misschien wel mooie vangers gedaan in de lente was gekomen. Ja, ja. De eerste schoolkeel zijn van weer. Ik denk dat we achter op de airport komen door Pieter, de 22. En dan ging hij ook naar het werk. Ja, maar door de pukkels, door de rotsen. Nee, ik wou het filmen. Ja, ja. Dit is ook nieuw, hè? Oh, dat zal wel, jong. Ik zie dat goed. Hier hebben we het hotel waar we vaker waren, denk ik, hè? Sheraton. Dat van Buren waar. Dat weet ik al niet. Dat is een mooie. Ja. Zelfs als kaal. Maar dat is Bethlehem waar. Bethlehem. De laatste plaats ongeveer van Pennsylvania. Op de 78. Zo, ja. Dat is
Bethlehem de laatste plaats. Dat blijft een grote rivier als die naar boven de Elben hier naartoe. $3. Oh. Straks weer. Ja. Als ik mijn vijf dan toch nog hebben. Nou, ik heb met de kwartjes ook nog wel genoeg. Toch maar de vijf pakken. Ja.
toch nog iets bijgesteld, want... Dat is een brug, ja. Dat is eigenlijk de doorgang pas daarin, de brug. Hè? Oh, daar film ik de brug, ja, daarboven. Ja, ja, waar de schepen door kunnen. Ja, ja. En dan is... hier. Dus... En begin. Dit is de aanloop begonnen op het water, maar dat is een gigantische. Je kunt dat die kaart ook zien. Ja. Je kunt er uit tegen de brug op zitten. Ik ga nog eens even hier weg. Ja, het is donker weer. Wat waren het? Hoeveel graden? Het is op het moment 17 graden. Ja, gelukkig dat het niet regent nou. De vroege voorjaarsdag voor New York. Ja, ja. Wat zal dat gekost hebben? Je hebt de bouw weer aan man horen en misschien wel een deel verongelukt. Want dit is ook iets. Ja, stoek. Dadelijk, ben je gewoon nog voor een gunstige tijd. Die vangen nog heel wat keren $3, hè? Dat zal wel, ja. En dan over de jaren, dat zal best betalen voor het onderhoud, hè? Oh, hieronder gaat nog een spoorrails uit. Dan hebben we de Hudson. Ja, biest. Pakken ze je $3 af, hè? Ja. Oh, hij heeft een goed stof. Ja, ik moest hem even bijstellen hier in die boers. Wat is dat? Het is best mooi, maar ik moest er net in en weer terug draaien. Maar... Wat doet er zoiets, ja? Die buurt, dat is een mooie kleur. Zo mooi. Laat je zitten. Ja, toch. Dat die brug was. Hè?
net, ja. En vroeger kwamen die schepen dus, die Nederlanders. Die dat ontdekt hebben hier. Nieuwe Nederlanders die voeren erin. En vroeger dan, hoe moest dat erover heen, in de buurt? Je zit nou lekker in een auto en roze van de ene kant naar de andere. Zeg maar, van gans de stad New York, Long Island, zo liet er even zien, met twee bruggen, ja, en een paar tunnels. De Holland Tunnel en daar gaan we. Maar echt twee bruggen, dit is de langste, de breedste. Dat was een van de duurste plaatsen om een huis te bouwen, zei ze, weet je nog? Ja, dat uitzicht zo. Wat wil men zitten? Ja, daar kunnen ze een vlekje hebben dan water. Maar dat zal het in de winter ook nog tamelijk fris zijn. Geef maar, als het hier vroest. Wat is dat voor een spreekboer, borden? Flatje hier. Ja, Central Valley. Heb je zo'n leufje moeten maken hier? Oh. Wat is dat hier? Dat is een dure weg geweest. In dat boekje wat je gisteren gekregen had van de informatie, dat dit een van de mooiste gebieden van de United States is.
moesten we nog zo'n dubbele zijn, nee. Van Walmart gisteren. Ja, zo'n soort Zuidzee wilde kersen of zo'n redbud-achtige, Cerces Canadensis. Wat ze geen netten hebben moeten maken om steen tegen te houden. Ja, zeker. Goedemorgen. En met sneeuw en ijs. Hoe warm is het nou? Zonder hier maar een beetje door is gekomen. Je dacht, ja? We zijn hier richting Albany, naar het noorden, maar we zo ver komen we niet. En we rijden op het moment 110 km per uur. Ja, en Albany is nog 108 mijl noordelijke vlucht, hoor. Ja, dus nog 160 km. Ja. Maar nogmaals, daar gaan we niet naartoe. En dat Albany is het kapitool van New York. De hoofdstad eigenlijk. Ja. Dat werd men gaan is zoiets. Dat in een herfst, met de herfstkleur, ja. New Netherlands. Zo'n mooie rode hesdoorn. Ja, die kleur van de buurt. Er staan nog veel berken bij, hoor. Ja. Of daar heen, ja, daar staan er tussen, ja. Die kregen laat blad dus. Sommige is zo mooi. Zo ziet dat eruit als we terugkomen van de outlet, hè? Mariet heeft ingekocht. Georg? Ja, wie is weer het beste af? Ja, wij nee. Nee? Kinder weer. Nou ben ik aan de beurt schrijven. Ik heb alleen maar een ondergoed. Ja. En de truiken bij dat flesje. Ja, ja. En geen t-shirt. Ja. Ja, die zak daar zegt hele goed. Ik schrok mee werken. Ja, per centimeter waren die goedkoper dan welke andere. En in oom maat hij zegt een hele goede maat. Ja. Nog even, Julia, goed. Welkom to New Jersey. Ja, dat stokte wat. Jersey Turnpike Sauce.
Times. Van de krant? Ja. New York Times. Ja, of die hier geboren. Ja. Daar is dan ook vrij, in New Jersey waar. Ja, ja. Ja, wat zei dat voor? Bobby Banana. Van Doel. Wat heb je nog even. Doel, ja. BB, Bobby Banana. Ja. Ja, deze New Jersey Pearl. Zei dat al? New Jersey Turnpike, waar? Vrachtwagens die gaan hier apart, rechts. En wij... Toevallig komen ze hier net samen. De hele tijd apart gereden en nu staat er een bord. Hier gaat het naar Camden toe. Ja, daar hangt de lucht staan. Dat is zo moeilijk. Van bord te lezen. Camden, ja, dat was Mousy al met ons. Die tape van Errol, wat staat daar voor op? Wat is het eerste stuk? Ja, ik zal maar beginnen. Het bord heb ik gemist, de Delaware Memorial Bridge. Dat is die dus van de New Jersey Turnpike. Dan ben je weer over de Delaware River. Nou, de 95, dat ligt dan ten zuiden van de stad Wilmington, dan moeten we direct naar boven. Ja, dan moet er even mee naar vracht komen. Je moet er verbeelden te worden. Ik moest er zeker nog meer excuus. Maar dat wilde je ook wel voorbij. Dat is hybride hoor. Op de kaart staat ook deep water. Ja, en ook diep, dat zou wel kloppen, dat deep water. Dan moet het toch naar de zee gooien, ja. De Delaware Memorial Bridge. Welkom to Delaware. Dat kan ook niet zijn zo. Kijk je dan dit. Delaware. Memorial Bridge. En dan zit de ganse tijd de ganse mergen nog tol betalen, ja. Thank you. Daar. $2 naar 2,40. En wel weer wat van die brug betaald. Ja, dat voor de turnpike van bovenaf tot het eind $2,40. Van een bal te mogen. Met de zonnebril kon ze dat niet door kijken. Nou, stoeken.
Wilmington, ja. Eigenlijk wil ik dan voorbij, want Ellen woont in het noorden, ja. Op de grens van Pennsylvania. Wil je dan maar zo'n zie in hebben, want dat is kort aan de zie, hoor. Vanuit Wilmington. Ja, dat was groot. Ja? Drie. Drie nemen. Want dan komen wij uit, maar als je moet hebben. Als je jouw briefje leest. Ja, nemen een woord wat we hebben, hoor. Ja. Dit heb ik ook mee, maar ik heb de beschrijving van deze, ja. Nemen een schoot. En alles weten wanneer we van welke kant en zo. Welk industriegebied, het is niet mooi hier. Heel veel kranen, heel veel fabrieken, omdat het tax-free is. Je betaalt geen belasting, daar zit DuPont zit hier wel. So you are preparing those two are busy, huh? Good, and think you took so good. Oh, that's my darling. Oh, that's beautiful. Do you have? Now Marit will cook today, yeah. And I welcome both of you, you wonderful people, and I am really happy and. I am glad, you know, this I can only suggest to my good friend. You come, you cook. I cannot suggest to nobody else. Come and cook. So I am very happy. Upstairs, every single place. Come down and come. I will be missing you, Peter, very much. And it was wonderful. And I don't know if and when we could meet again. I don't know. You never know. That's maybe it's the last time. Oh, no. Not the last time, no. But I am happy and that way. You're my good friends, you're my good friends, and you make my day, and I am very happy, Peter. You know what, okay. I told Peter, I said, this is not fair. Yes. One day in Wilmington and 4 days on the road, yeah, to get yeah. there, that's yeah, yeah. one to four. That's yeah, yes. But that's the way it is, huh? Yes. We live. And I know the time, you know, you spend couple days, you know, to come here in the car, more than couple days, going back and forth. But believe me that you done a great thing for me. I appreciate it. I just have no words how to express myself, Aaron, how to say, you know, how much I appreciate. Because you are also not only my good friend, but you are part of my memories. Okay, yeah, and you also are part of my memories, friends. I saw my little girl, you know, that she came and when you introduced me to Marit, I said,
Oh gosh, that's a wonderful day. You don't have to stay with a person weeks. If I know, if I see a person, believe me, in one hour I can evaluate a person. Yeah, yeah. We are pretty and you know that. And you know between us it's not on the record, but you know in the back. I like come darling, come right. It is a beauty, eh? It is a beauty. Oh yeah, yeah. Yeah, yeah. And this time, Aaron, I have the camera on exposure. Yeah, yeah. So yeah, right. Now we can. Yeah, put on exposure. Oh right? Yeah, yeah. Oh, I go. Come down. I had my birch cut over there with all that stuff they have to pick up. Yeah, yeah. Okay, now I go in detail to a flower. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yeah, that is a beautiful tree, huh? That is a beautiful tree. It is. Look. Yeah. Close up. Very nice. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Net aangekomen in Hampton Inn. En even een kop koffie in de lobby. Hè? Dan heb ik net gekeken, 639. 639? Wat, mijl gedaan? Mm. Mm. Nee, min 1639, dan wel. Min 1324. Ja, ja, dus we hebben nog een goede 450 of zo te gaan. Mm. Morgen. Ja, ja. Ja, maar dit is train met vier wielen, heb je dat gezien? Ja, dat is een boetsauto. Ja, die hebben altijd wielen. Ja, maar geen vier, hè? Geen vier. Een boetsauto. Ja, dat lijkt er wel op. Hm? Ja, deze hebben we in de post. Ik heb er van mij gehad van. Achim en Andreas en Norbert. Chocolade, paas, figuur, met de hand gemaakt. Die jongen was vermoorden, ja. Is dat wel een schildpad? Maar wel, want ik wil niet smelten. Als je praat van een mooie hooi, hè, is toch wel een beetje bijzonder. Hè? Ik was hier die hooien aan het filmen, dat vond ik wel een bijzondere vandaag. Met zoveel knoppen, hè? Met zoveel knoppen, hè? Die hooien wou ik eens vastleggen. Want dat is bijzonder, hè? Ja, en deze daar. Welke? Is die uitgebloeid al? Ja, die is uitgebloeid, hè? Ja, maar er komen nog meer. Die hebben we gemist, ja. Ja, er komen morgen weer nieuwe, maar dit is. En kijk eens die als mij. Iedere keer is weer weg die geweest, hè? Ja. Even verder, het is een squawroot. Een pakje bukse boeterij. Hij heeft Pieter gevangen gisteren hier onder een eikenboom. Een squawroot. Droomreep family. Het is non-green, het is een negroen parasiet. Parasietplant. Geelachtige bomen van onder. Een ovale, lansachtige, puntige, geelbroene schalen. En dan staat er gemblaar. Van mei tot juni pluit, die hebben het woods of een ander oogst. Meestal aan de eiken. En deze plant heeft een dennenappelachtige, schaalachtige stengel. Die droog wordt en broen. Als je ouder wordt, een parasiet. En de voeding krijg je van de wortels van buren, merendeel eiken. En vanuit de keuken heeft hij dus een grote eik.
En dan zou eens gekeken waar dat stond. Pieter vond het gisteren toen de vogelhuisjes ging vullen met zout. Hieronder. Een land erbij door. Het is keihard. Er zitten hele kleine finesatjes in. Dat zit hier in de grond vast. Zullen we nog eens een hooi afbreken. Het is keihard. Houdachtig. Heel komisch gij. Nog nooit van mijn leven gezet. Pieter ook niet. Dus kwalroet. Groot is hij, nee. Echt nee. Ja, deze had ik nog vastleggen. Dat zijn de Confederate jasmijnen. Die ruiken. Die zit hier bij de veranda op den hoek. En die hulsboom. En die blijft nou zo mooi. Ruiken. Oh. Dat is wel zo'n parfumfles. Prachtig. En hier, deze eik bij de logeerkamer. Die had er ook in een onderstaan. Die had les nog geen bladen. Dat is de laatste geweest die we kregen. Nou is hij mooi. Oh, dat is gewoon goed. Ja, hij deed wat direct neven de rand. Dus daar zou hij eens uitgetrokken. Die is net zo mooi. Ik denk dat we deze gaan vermoorden. Die wordt gans boven, alleen de kop. Die is nog groen, maar zo'n ding kan toch niet opsnoeien tot zo'n kale pruik. Ik denk dat we die echt omhouden en dan maar graas. Dat is nog makkelijker met mij. Heel gek, heb ik al wat bijgesnoeid. En overal heb je die bronnen dingen zitten. En waarom? Joost mag die eten. En hier even als meeste aanwinst filmen, maar die heb ik op een merken gehaald. Dat is mijn moeder daar dus. En een ginkgo, die hebben al twee keer gehad. Hier is namelijk in een Engelse walnoot wel kapot gegaan op deze plaats. Dat geven we op en deze nog maar eens een keer proberen. Mooie grote blaar. Ik weet niet of het een mannelijke of vrouwelijke is, maar we proberen het nog maar eens. $18 in een boom. Schat als ik. Ongeveer. Zo'n stuk schat als ik. Zoals ik. Als Jan had die in het boetspakket die blijft. Ja, als Jan wil maar dat. Prachtige roos. Wie was dit, Pieter Newton? Dat past mooi bij mijn roze schilderij, joh. Zelf gegroeid en zelf geborduurd. En zoiets hebben we in een tuin ook al in het echt. Dat hebben we hier. En hier was een blauwe hoek. Allemaal cadeautjes uit Mexico. Die eenden. Open met aardewerk. En die blijft wel mooi. En dit kregen we de laatste keer. Oh, dat blinkt. En een foto even stukje van mij ook laten lamineren. Die moet erin steken. Er zit geen glaas voor. En hier is dit pas een schat. Een van de stokroost en donker. Met hem een beetje zat. Prachtig. We hebben het puurtje onder gezet. Dit vers. Mijn kristallen onderzetten. Met een zilveren rand. En dat ben je precies. Als Betser een vers. Het is al oud. 21 jaar. Nog eens een keer. Vind je mooi? Wat je de naam? Vaasje met rozen, zei hij. Ja, intriek? Nee, niet intriek. Nee, Ik zie het liggen. Hoe heet
Ja. IJsberg. IJsberg, ja. Een kopje koffie. Koffie erbij, ja. Tuinman. Ja, op onze leeftijd heb je af en toe een break nodig, hè. Oh, ja. Ja hoor. Je denkt dat dit een papieren zakje is, hè? Ja, dat hebben we gekregen, ja. Maar het smeekt er meer. Maar ja, moet je zien hoe die gekreukt is. Ja, dat is net in een boerenzak, zak, ja. Dat is prachtig gedaan. Mooi. Manies. Meal marvelous, hè? Marvelous. Boven de rozen uit. Oh ja. Zie? Je moet dat zien boven de rozen uit. Dat past eigenlijk nog even. Kan je de brief gelaten? Welke brief? Van mama Thelma. Ik denk op het buffetje, hè? Mag ik dat thuis nog steken? Nee. Dus jij hebt ook een kleine pauze, hè? Ja, zeker. Dat deed ik ook. Niks te leren. Ik ga alleen koffie drinken. Ja, ja, ja. Wat is dat? Lekker? Zelfgebakken pumpjes weg. Ja. Dat is het laatste stukje, hoor. Ja. Het laatste stukje van deze draad. Een kap van hè? Goed zo. Er zitten genoeg pluimpjes in, hè? Mm-hmm. Dat is van Nancy, hè? Hé, hey, weglopen. Lekker. Yummy, yummy. Dat is toch lekker? Dat is van Nancy, hè? Goed? Ja, kom. Kom. Papi. Lekker, hè? Ja. Ja, ja, ja. Yum, ja. Yum. Ja. Tut. Nee? Ja, kom. Mee. Misschien wel waterlelies. En daar in de hak. Huisdieren, en maar praten, hè. En maar praten, hè. Papi kwek, wat is er? Zitten we zo nog achterna, zo gaat dat in de natuur, hè? Die oude die moet weg. Ja, wat is dat, papi? Wat was dat? Kom maar eens beklagen, ja. Kom maar eens beklagen, hè? Arme papi kwek, hè? Jo, arm beest, hè? Zielepoot. Gaat dit weer door? Gaan jullie weer naar huis? Is hier zo'n romantisch meisje tussen de willigen door? Zeg, de waterlelies bloeien. Waarom zouden we daar weggaan? Je kunt toch langer hier blijven? Zo romantisch. Dat is toch mooi? Een tuintje. Ja. Een mooi plaatje van het huis met knieën die kraken. De golken die het echt in het branden, maar dat is voor de zon. De slaapkamer ook. Hier is die doorheen hier. Zit de brug over. Dat mag niet de post, nee. Ja, dit is een dubbele. Een dubbele bijzondere hibiscus. Die staat bij ons binnen in de veranda. En dat is over toen we in New York waren. Ja, die had al een keer gebloeid. Maar, ja, al een keer eerder, maar nou één bloem heb ik gemist. Ja, nou kijk maar, zo ziet dat eruit. Hè? Mm-hmm. Ja. Die is mooi, ja. Die is mooi. Mm-hmm. Daar zit nou een knop en dan zit er nou een bij. Hier zit er ook nog een neer. 18 mei. Oh, en het koffie dronken, die eken was zo gek en door. En nou nimmer natuurlijk. Oh, de hitte was.
Maar mens. Zo op schuit. Gaat nog eens gek door, hé. Dat is een jongen. Nou, dat kan ik niet volgen. Kijk, zo komen die vogeltjes bij ons. Op balkon nootjes, ik heb er net wel een gedaan. De eenden lopen ook met noos. Zie daar, zit was te schooien. Werk en zo. Zo heet dat. Huppa, weg. En dit is op. Goh. Zo snel. Hier even deze nog eens vangen. Dat is toch zo'n mooi iets weer. Goh. Die blijft vlaaien. Daar zit een zoveel knappen. Werk naar werk aan de neer. Kijk maar eens bij mijn hand hoe groot dat die is. Zo mooi. Ik heb hem hier neergezet. Weet je wat, de vrijheid. Ja, maar ik vroeg moeten wel weg. En deze heb ik ook een kastje naar binnen gebracht. Een of andere jasmijn. Vol bloemen, vol knoppen. Is dit een maartje? Want deze heb ik meegebracht het kastje, die hebben we zelf gestekt. Die bluiden ook fijn. Ja, een orchidee die bluien hier. Maanden aan een stuk. Die twee. Dan een grote tak en nou hier deze, die is ook net open. Die is een beetje groenachtig wit. Die haalde zich echt mannen, ja. Heel mooi. Die moeten nog opgaan. Ja, dat is een tropische tuin. Ja. Soms had ik geluk. Ik was in de Victoria Magazine aan het lezen en er stond deze prachtige roos. De Margaret Merrill. En ook dat die intensely fragrant is. En dan heb ik die opgezocht en gevonden. En dan hebben we hem al. Daar staat hij. En lekker ruiken. Die is gewoon bijna perfect, ja. Kijk eens. Ook de kleur en de knopjes, die zijn zo mooi. Fijn, maar ja, dat zijn de eerste. Die is gewoon perfect, ja. Zondag hebben we een heel deel stoes komen. Ja. Ja, dan aan de hoek liggen de alde hibiscus blauw. Ja, ja. Daar staat de krant. Nou, tuinbeest, loop eens in de zon, tuinbeest. Ga maar eens naar Ravi. Naar waar? Ga maar eens naar Ravi. Naar Ravi? Ja. Want Ravi heeft net zijn best gedaan, hoor. Ja, dat denk ik ook. Hij heeft hard gewerkt. Ja, Ravi heeft 3 wagentjes met compost gehaald. Ja, mooi spul hoor. Mooi. Moest je heet? Ja. 28 las ik net op de thermometer. Buiten? Ja, de buitentemperatuur. Ja, laat eens kijken dan. Je hebt ze helemaal opnieuw schoon laten maken. Ja. Ja, ja. Maar wat een meisje, hè? Wat helemaal een mooi beestje zo. Weet je dat? Gewoon nog huisdier. Ja, huisdier. Gewoon tam. Hè? Ja, ja. Die azalia's zijn al bijna uitgeblijven deel. Ja, maar er komen wel weer nieuwe bij, hè? Ja, maar als ik bij vroeg, moeten we er maken film. Maar dat moeten we wel door, want
elke dag zijn er weer die bruien zo ongeriek. Ja, ja. Er zijn er al een deel weg. Ja. Voordat de rest dood is. Ja. Ik heb er nog een briefje gedaan, hè. Oh, dat is lief. Ja. Wat heb je hem allemaal geschreven? Vertel het mij eens. Oh, van die dat postwoord van Keukenprinses. En die catalogus erbij. Ik zie je gezicht niet, want je houdt de hand ervoor. Ik heb een kijkje, joh. Ja, ja. Ja. Je hebt een mooi gezichtje vandaag. He? Als ik maar vroeg opstaat. Je vroeg haren wassen. Ja, zo is dat. Ja. En al, maar ik los de tuin, hè. Ga je weer beginnen? Ik heb de binnentuin verzorgd aan de post weg en nu op schreefwerk gedaan, joh. Ja, ja. Goed. Een rode rij, joh. Ja. Ja. Dit is een rustige morgen op Fairmont Drive. Het is een mooie dag, 21 mei, zoals je kunt zien. En zo ligt ons tulpje erbij. De late azalea's bloeien mooi. We zullen er eens omheen lopen en wat korter bij kijken. Een doorkijkje naar achter. Langs het huis naar de gazebo. Vanaf de straat, vanaf de brievenbus. Ga je zo naar de voordeur. En zo van de hoek van het perceel, daarachter, ons bos. Met de kriek daar midden tussen, achter die rij populieren, daar ligt ons bos. En zo draaien we via de oprit naar het huis toe. Zoals gezegd, deze azalea's zijn laatbloeiers. Wakabisu is de naam. Hier vooraan staat een jonge magnolia. En dat is een hele bijzondere. Er zit voor het eerst dit jaar een bloem die bijna open is. Vorig jaar had hij een paar bloemen. Nou heeft hij er meer, maar we eens kort bij gaan kijken. Zoiets wordt dat dan. Ontzettende grote bloemen. Heel lekker ruiken. Er zitten nog meer knoppen. Hier zit nog een dikke knop. En op meer plaatsen. Hier zit nog een hele dikke. Het zal niet lang duren, of deze is ook open. Het is iets heel moois. Vanaf Winfield Road, zo de oprit op. Daarginder bij de brievenbus stonden we straks. Hierachter de inrit voor de garages. Daarachter ligt het balkon, dat is niet te zien,
achter de bomen. Het ook allemaal rond. Daaronder ligt de vijver. Met de treurwillig. Ik sta midden op het gazon. En dan draaien we maar eens. We hebben twee bruggetjes over de kriek. We zullen eens het bos inwandelen. Het bos wat we zelf ontgonnen hebben. Je hoort het water kabbelen. Daar vooraan is de groentetuin, daar staat de pomp. Daar ging erachter is een hek. Dat is kort erbij halen. Daar kunnen we naar binnen. We hebben gisteren compost gebracht. Daarachter is de afrastering. Dit is naar links. Maar zoals gezegd, we zouden het pad eens afwandelen. Rechts staan daylilies, links ook daylilies en hosta's. Er staan natuurlijk allerlei planten. Daar bloeit zelfs een amaryllis. We zullen wel eens een keer in detail gaan kijken. We zouden nu het pad eens aflopen, hadden we gezegd. Daar naartoe gaan, daar staan vijgen en druiven, aardbeien. We moeten een paar keer de brug over, want als het hevig regent hier, dan moet dat water weg kunnen. Bruggetje. Hier is de afrastering. Daar tot aan de hoek. Linksom. Daar viel ik bijna. Nog een bruggetje. En nog één. Daaronder ligt het huis. Nou, laten we de wandeling maar voortzetten. Zo gaan we rond. Nog een keer. Daaronder ligt het huis. Weer een bruggetje. Dat komt omdat
Het is nogal wat hoogteverschil hier. Dus je moet zorgen dat het water weg kan naar de kriek toe. We staan hier veel hoger. Kijk, daarginder ligt het huis. Een lang wandelpad. Toen we hier pas begonnen was het hier zo nat. Dan kun je bijna niet lopen. Dus hebben we daar een wandelpad van gemaakt. Naar beneden hier, stap voor stap. Het is oppassen, lopen en kijken tegelijk. Hier een pakketje kana's en hier gaan we de andere brug over. Hieronder loopt de kriek, zit vol met visjes. En zo komen we uit bij het gazon. Nogmaals, daar is de vijver. En daarginder ligt het huis. En daar is de oprit. En hier links, achter die kana's, loopt de kriek vanaf de weg daarginder. We lopen nu in de richting van het kastje. Staat het kastje. Daar staan druiven, jonge perziken, bruine. Daar is het pomphuisje. We krijgen veel perziken dit jaar zo te zien. We hangen er verschillende aan. Hier een rozentuintje. En allemaal nieuw geplant dit jaar. Vijgen. Hier zitten de jonge vijgen. De vijver met de treurwillig. De waterlelies. En de gazebo. En daar het huis met het balkon. Hier is ook nog weer een wandelpad. Dat gaat rechts. Weer het andere bos. Veel werk, veel onderhoud, maar wij vinden het de moeite waard.
En zo kronkelen we naar huis. Zo lijkt de gazebo best romantisch. Met de jasmijn rondom. En zo draaien we rond. Het balkon sluit aan op het slaapkamerraam en onder het balkon is een ruimte voor het tuingereedschap, een kleine tractor en allerlei machinerieën om het werk een beetje makkelijker te maken. Het is vol met groen. Daar gaan we naar de veranda. En daar begonnen we onze tour. Ongeveer daar bij de brievenbus. En zo kijk je van hier af de tuin in. Dat is het paadje waar we net vanaf kwamen. Hier, de jasmijn is ongeveer uitgebloeid. Zelfs de nestkastjes zijn Victoriën hier. Deze bouwstijl met dat zogenaamde gingerbread is typisch voor het zuiden. We besteden erg veel werk aan dat timmerwerk. Allerlei boogjes en krulletjes. Veel werk in onderhoud. Als je ze één voor één moet schilderen. Maar het is natuurlijk wel leuk, zo'n entree. Het zijn zo aparte hoekjes. Zo werken ze hier de geveltop af met fleur de lis. Dit is de erker van de keuken. Oh,
Wij zien tegenwoordig een beetje rozenkweker. Dat er wel zes in de vaas gaat uitzet. Kruisler Imperial. Een van de lekker struikende. En zo'n knop ook. Gewoon perfect. En die kleine perfecte roze, ja. Licht. En deze kant naar binnen. Dat doet hij nooit, die scherpte van Corbe. Lang niet zo goed als de vorige. En hier nou de vaas, Frederik Mistral. Die ruiken ook zo heerlijk. Daar hebben we er pas sinds zondag van. Een beetje geleden van de regen, de knop. Een beetje bonderen. Dat vind ik wel prachtig. Een heel mooi donkerblad hebben die. Prachtig. Dit is de mooie magnolia uit Louisiana. Het heeft prachtige bloemen. En jammer dat een televisiecamera niet ruiken kan, anders dan kon je nog eens ruiken. Waarom. Het is heel, heel mooi. Gardenia's hebben we zoveel. Vol met bloemen en knoppen en geuren. Onvoorstelbaar. De zware van de bloemen. Onze gardeniahoek. Onze onbekende schoonheid aan de vijver. We weten nog steeds de naam niet. Maar mooi is het. Mariet heeft een foto opgestuurd naar een magazine, een gardening magazine, om te vragen wat het eventueel kon zijn. We hebben nog geen antwoord. Het is heel bijzonder. Het is een soort vlinderbloemige. Hoort hier denk ik niet thuis. Gaat in de winter dood, maar loopt dan in het voorjaar toch weer uit. We hebben er wel meer gehad, maar het is toch mooi om waterlelies in de vijver te hebben. Ja, druiven doen het hier wel. En het lijkt erop dat we er dit jaar krijgen, als de vogels ons tenminste niet voor zijn. We hangen er genoeg. De perziken groeien. Die zullen wel rijp zijn als wij er niet zijn. Morgenlicht maakt het zoveel mooier.
Het hoeft niet altijd groot te zijn, zo zie je dat een oude boomstronk met een pot met geraniums erop ook leuk kan zijn. Of zoals hier, met een bougainville. Of zoals hier, maken van een holle boom een grote bloempot. Of zoals hier, zetten er een kiesje op met een mooi heestertje erin. Of zoals hier, met een Mexicaanse agave erin. Of zoals hier, een mooie pot met geraniums voor de gazebo. Dit zijn andere gardenia's opzij van het huis. En al ongeveer uitgebloeid. Die hebben een heel speciale bloemvorm met hun 6 kroonblaadjes achter de eigenlijke bloem. En dit zijn er ook. Het zijn dwerggardenia's. Blijven laag aan de grond. Dat is wel even goed op, mooi. In het nieuwe bos staan ook al gardenia's die bloeien. Kijk maar eens. Struiken die we daar ginder ergens weggehaald hebben. Het is een bloemburg, maar wat doet die? Die ligt met de vleugels op weer. Niet goed, ik zal eens gaan kijken. Nee. Kijk wat die niet goed is. Ja, nou wel, nou doet hij wat. Ja, je leert dat met de kop en bedoel. Ha. Vindt er gewoon een keer van toch. Schatje. Dat vindt Woody leuk. Die heeft bijna gans alleen de vetbal op. Slok de woord van je. Dat is nou eens jum. Zeg jong, en die andere vogeltjes daar. Dat ligt in een jongen. Heeft hij trouwens wel een rode stip in de nek? Nee. Dat is dus een baby. Ja, dat is een hele mooie grote gardenia. Daar dus 31 mei. Kijk maar zo groot. Prachtig. Is het perfect. En dat is een vingerkunkje. Nou, ik verdrieuw scheld. Kan ik kersen mee. 1 juni, het gaat het al waar. God. Ja, dat zijn baby's hoor. Ja, dat is een heel leuk. Wat heb je een heel lange knuppel, Peter? Ja. Kijk toch, zo'n dier. Spelen, hè? Ja, kostte zoiets met temmen. Kwaak als goeie die ze oprapen. Nou, dat weet toen dat je met... Mama duivel. Goh. Gek beest. Maar. Dit is ook wel een heel bijzondere show. Wat heeft hij zich toch in een knuppel? Hm? Moet ik hem volgen. Hé,
Is het iets uit de flesje, iets geels binnenin? Ja, zeg. Het is een staart op. Hier zit de stek weggehaald. Maar Pieter. Ja, en dan is het moeilijk om dit op het zicht te verliezen. Gisteren toen die eco of die schildpad daar liep en die eco niet nog in kiek. Daar waren hij bovenop gesprongen, zo te zeggen. Ja, zo kunt het hier drinken. Dat is een andere. Die hebben goede dorst. Maar je had hartstikke voor, gisteren naar Begeveld. Ja, dat was Ekie. Binnen hebben we ook nog nootjes. Ja. Ja, dat is mooi, hè. Ja. Ik heb het pingeltje gaan gehoord. Jawel. Wat? Dat is bijna zo mooi als de magnolia knoppen, weet je dat? Hé? Flap. Jo, escada topje. Oh, ja, die is waar ik weer op, die is ja. En deze is broen, hé. Of is die, nee, die is niet op geweest. Die is niet open geweest nog, jongen. Deze die is waar gewijd open. Ja, dat is lelijk. En hier zitten nog in, hè? Oh, er zitten knoppen nog. Dat is wel prettig van deze, hè? Jawel. En ruiken die nog? Nee, die niet. Deze, dat weet ik niet. Die ja, die is nog mooi. Dat is nog een mooie, ja. Die is voor morgen of zo, hè. Zo groot hangt, hè? Ja. Die is mooi. Die is mooi, ja. Hé, kijk eens. Zo. Ja, een dikke knop. Nou, een dikke, die is jonger als die andere. Ja. Goh. En... Maar die Chinese blaadjes hebben dat ding er nog aan hangen, dat velletje. Oh ja, die komen. Ja. God, die schuiven hier. Dat is dan een mooie, ja. Nou is hij alleen maar mooi. Hé? Hey? Ja. Dat kan. Nou is hij alleen maar mooi. Goh, woord gij. De privet is weg, hé. Ja, de privet, wat zeggen we daar wat tegen, Pieter? En, ja, en verder je kijkt het. Hoe heet hij toch in het Nederlands? Goeie vraag, ja. Nou weet het wel, Nelly Gustrum, ja. Die is weg. Nou kun je er tenminste, als je vanuit de graas kijkt, onderdoor naar het bos kijken. Het zit de maat, dat is nog goed. Sinds die eigen bongen zijn, en ik word een barber. En links reken paprika, een aubergine hier. En de boeren staan er schoon op. Het reken, dat moet hier doen. Twee meloenen en hier staan de boeren. Het reken boeren. Mooi, het staat er schoon op, ja. En hier sta ik aan mijn brood, het Pieter met compost. De pitten van de moonflower op 18 meter gekrapt en nou. Kies wel een plantje zetten die gisteren fijn in het reken zaten, want sommige stonden scheef en dat mocht niet meer. En dan moeten we die nog kweken. Die belaaien die jongens en dan moeten we er nog meer van steken, want die reen moet vol. Zeg nog maar eens. Wat een knop, hè? Ja.